Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 21 februari. In meerdere vijvers in Goes wordt gebaggerd, maar Stichting Dierenwelzijn trekt aan de bel. En niet vanwege de vissen, want die redden zich wel. We maakten ons ook wel een beetje zorgen om de grote hoeveelheid schildpadden die in het water zit hier. Hier zie je ze midden in de zomer op een boomstronk. Maar momenteel zitten ze in diepe winterslaap in de blubber op de bodem. En misschien vraag je je nu af, hoe komen die daar terecht? Het zijn allemaal huisdieren geweest, zijn allemaal gedumpt. Ja, en dat is niet alleen een probleem in Goes, maar in Vlissingen, eigenlijk door heel Zeeland en eigenlijk door heel Nederland. En deze gedumpte schildpadden lopen nu gevaar omdat hun slaapplek wordt opgegraven. De vijvers in Goes zijn toe aan een opschoonbeurt. En om ze daarvoor te beschermen slaan de stichting en gemeente Goes de handen ineen. De modder is door allemaal pijpen gegaan. Daarvoor hebben ze roosters geplaatst. Dus dat voorkomt al dat de schildpadden daar doorheen gaan. Dit is een schildpaddentransportbak van Dierenwelzijn Zeeland. En deze bakken die staan bij de aannemers die bezig zijn met de baggerwerkzaamheden in Goes. En als zij een schildpad vinden met het baggeren, dan gaat hij hierin. Bellen ze ons en dan komen wij hem ophalen. En dan gaan ze naar de schildpaddenopvang in Friesland, waar ze de rest van hun leven goed worden verzorgd. Het baggeren duurt nog tot zeker eind maart. Dit is de nieuwe werkplek van de stichting Badhuis Middelburg, midden in de stad. Het is nog niet helemaal af, maar er kan gewerkt worden. Ja, het is echt een lekkere plek, ja. Alle mensen die hier een plek huren, het zijn allemaal creatieve ondernemers. En die noemen we allemaal badmeester. En het varieert van mensen die met tekst bezig zijn, die met beeld bezig zijn, met websites bezig zijn. Dus mensen die illustreren, en ook in heel veel verschillende branches. Ze konden het pand vorig jaar kopen door een crowdfundactie die €450.000 opleverde. Het is onze kantine. Mensen die hebben geïnvesteerd zijn wel vaak ook hier echt uit de buurt. Behalve dan ons eigen netwerk, er zitten bijvoorbeeld ook gewoon opdrachtgevers tussen die zeggen, ja, we vinden het belangrijk dat jullie er zijn, we vinden het ook belangrijk dat jullie hier blijven, dus daar willen we ook aan meebetalen. Hier zitten nog heel veel plekken voor collega's, vandaag zijn er dan 3. En daar is het stuk waar we nog even werk aan de winkel hebben. Nou, ik kom binnen bij de bouwplaats. Dat wordt een vergaderruimte. Hier komen nog werkplekken te zitten. We doen het allemaal zelf, want we hebben geld opgehaald met die crowdfunding. Ja, daar zit geen budget bij om allerlei fijne bouwbedrijven erbij te betrekken. Dus wij hebben allemaal in hele korte tijd heel veel bijgeleerd over verbouwen en klussen. Ja. Onder grote belangstelling trok een stoet versierde paarden vandaag door Burghaamstede voor de tweede stroll van het seizoen op Schouwen-Duiveland. Van het dorp ging de tocht naar het strand, waar de benen in zee werden gewassen. Een gebruik dat al eeuwenlang wordt doorgegeven. Ik doe het al vanaf dat ik 12 jaar oud was. De paarden vinden het leuk, tenminste die van ons die leeft er eigenlijk een beetje voor. En de gezelligheid, het samen zijn, eigenlijk gaat het daar vooral om. En het is een hobby natuurlijk ook, dus het is heerlijk. Zo'n 60 deelnemers hadden hun uiterste best gedaan om hun paard zo mooi mogelijk te versieren. De een nog uitbundiger dan de ander. Dan kijk ik van, vorig jaar was alles rood-wit-blauw. Ik denk, zwart paard, doe ik oranje erbij. Dus dat haalt het wat meer op. Dit is eigenlijk kant-en-klare krans. Maar er zijn natuurlijk mensen die echt een hele broek hebben met coniferen of buxus. En crêpepapier, bloemetjes. Dus daar ben je wel behoorlijk lang mee bezig. Dat is wel een paar weken tijd. Nou, daar zijn we wel 6 weken mee bezig, ja. En als er echt groen op moet komen, dan nog iets langer, ja. Het moet wel geplukt worden, erin gevlochten worden. De komende weken is het nog stroll in Ellemeet, Scharendijken, Seroskerke en Noordwelle. Hoek ontvangt Volendam op het eigen sportpark De Noek. En de koploper van de tweede divisie heeft het lastig met Volendam. Hier een goede kans voor Din Soelaar. Maar de clubtopscorer van Hoek laat het na om zijn 12e te maken. Volendam, de nummer 14 van de tweede divisie. Maar wel goed in vorm na de winterstop. Hier is het Vermurre die zich een ongeluk schrikt. Verspeelt bijna de bal aan Rundekamp, maar die pakt dat cadeautje niet uit. Blijft dus 0-0.
Blijft lange tijd 0-0. Inmiddels zitten we in de tweede helft. Kevin Hebbelink, een van de uitblinkers vandaag aan de hoekkant, legt de bal op het hoofd van Soula. Die zal vandaag niet tot scoren komen. Ten Engelsman nog die de aanval lopende houdt. De voorzet van Van Houten, kopbal daar. Het is de doelman van Volendam die zijn doel nog schoon houdt. Opnieuw dan Hoek. Volendam met de rug tegen de muur. Martens hier, combinatie en in de korte hoek is het dan raak. Het is zijn eerste in het Hoek-shirt. Amadou Diallo, hij breekt de ban. 1-0 voor Hoek. 20 minuten voor tijd en dan lijkt Hoek op weg naar een belangrijke 3-punter. Maar hier komt Volendam. Al 3 keer ging het mis bij een voorsprong. Dit seizoen voor Hoek, maar hier goede ingreep van Janilio de Nooijer. Hoek wint met 1-0 van Volendam. We begonnen vandaag met regen en bewolking, maar vanmiddag werd het droog en liet de zon zich ook voorzichtig zien. En ondanks de matige tot krachtige zuidwestenwind kon het kwik daarbij oplopen naar 10 tot ruim 12 graden. Vanavond en vannacht trekt er opnieuw wat regen over de provincie. En ook morgenochtend starten we met dat regenachtige weer. In de loop van de middag wordt het wel vanuit het westen droger en breekt het wolkendek open. En daardoor kunnen we morgen dus nog wel wat zon krijgen. Met daarbij ook morgenmiddag een temperatuur van 11 à 12 graden. En een vrij krachtige tot krachtige zuidwester, dat is windkracht 5 à 6. Maar daarna komt het lenteweer toch echt wel op gang. Want begin volgende week hebben we misschien op maandag nog een enkele bui. Maar dinsdag en woensdag worden rustiger en zachter. En vooral ook zonniger. En met temperaturen van 15 à 16 graden mogen we best wel van lenteweer spreken. En lijkt het erop dat de winter zich geleidelijk aan het terugtrekken is. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.